En dit is Sint-Cecilia uit Beeg Papenhof. Die rukken met Jan en allemaal uit en zien als zittert komen. Een harmonie die hoort bij de grote stad Sittard-Geleen. Het komt uit de kant van Bor. En ja, die mogen natuurlijk niet ontbreken. En volgens mij komen we ons een lekker deuntje van loesteren. Want als ze niet blazen, dan roept het publiek langs de kant. Blazen, blazen, blazen. Blazen geroopt natuurlijk, ja. Want het publiek is natuurlijk wel altijd gekomen om ja, natuurlijk het leuke muziek te horen. Hè. Maar de harmonie en de fanfares weten ook dat ze hier op de markt altijd een deuntje moeten spelen. Want hier is het belangrijk, hier staat veel volk, hier zitten de belangrijke lui op de tribune. De burgervader, andere prominenten. Dus het is belangrijk dat ze die act hier zo goed mogelijk opvers. En als ze die harmonie dan hoort van Beeg Papenhof en zus kijkt naar die gezichten, dan blazen ze volgens mij nog een haal. Want het is natuurlijk geweldig als ze langs duizenden luilups hier in het Marotteriek in de optocht van 2011. Ben zussen die mevrouw dan zussen wat die in de hanje heeft? Kunt u dat bekend voor? Ja, die keuken in de hanje. Het is een klein gebuulke en dat stond hier vreugde op de hier achter hier hoeven we zitten. De kiosk. De kiosk. Recent stonden hier nog te stralen op de markt, maar afgelopen jaar waren er een evenement hier, dat ook had te maken met Toon Hermans. Kom er nog op terug. Maar de kiosk moest weg, omdat de televisie dat opkwam werden allemaal liedjes gezongen en de kiosk stond in de weg voor de kamers, dus moest de kiosk weg. En daarna is er een beetje discussie ontstaan. Moeten we de kiosk nu terugzetten of laten we hem lekker staan op het industrieterrein waar hij nu staat? En deze dames, ja, de parkeergarage, dat is ook allemaal sentimenteel hier in de stad Sittard-Geleen. Van gebouwen die 12 niet weg moeten, 12 niet nu moeten komen en dan komen ze nu. Dan is er het verkeerd in de procedure gegaan en zo heeft dat allemaal zien belopen. Maar het belangrijkste gebouw is inderdaad de kiosk. Ja, dat kun je ook niet meer terug, hè. Nou, er is nog discussie over. Ze zijn nog een denken, maar het ziet er inderdaad naar uit dat de kiosk wegblijft. Maar ja, het is misschien wel het kaal, dus misschien dat er geen angst voor terugkomt. Er zijn al jullie die hebben geopperd om er een schone fontein hier op het midden van de markt te zetten. Ja, die mevrouw heeft een dobbelsteen bovenop het tablet liggen en dat is een dobbelsteen project. Daar kunnen we nog meer tegen in deze optocht. Prestigieus object en die meneer moet er alles van weten. Dat is burgemeester Schraak Cox met zijn EGA. Ja, hij moet er natuurlijk om lachen, want de gemeenteraad op de haknummer is natuurlijk immer een leuk onderwerp tijdens een optocht. Sterker nog, het is eigenlijk de bedoeling van de ganse vastelovend, om een beetje te stoeien en om een beetje met een knipoog het kritiek te leveren op de prominenten en ook de autoriteiten in de stad.